Het Riek wil fors bezunnetje. Taken worden afstitten naar de provincies die te zelfs geld in stekken matten. Dat zal gevolgen hebben voor het platteland hier. Ultieme consequentie kan wezen dat we toch wel maar. En dat er geen geld meer is voor de plattelandsprojecten, dat soort dingen. Dan moet de provincie echt zelf in investeren en anders gebeurt er niks. Ja, de ultieme consequentie kan wezen dat het platteland er toch aardig maar vertutten is het. En is landschap. De provincie had er ook grote zwaar genoeg. Die zit boven dat ook nog maar een soort vraagtekens. De grootste vraagteken is, hoe komt het nou maar de ES? We hebben een soort ambitie die ES in Nederland online en wat moet er nou nog van oer? En hoe zit het met de internationale verplichtingen op basis van de Europese richtlijn? Moeten wij bepaalde dingen voldwaan? En de vraag is, slaagt het dat allegaar? En hebben de provincies daar überhaupt het geld voor om dat allegaar clear te krijgen? En of dat geld er is nog maar de vraag. Het akkoord door de natuur luidt er nou. Takken wieken we het erop praten in de Tweede Kamer. Maar of het slag het er nog wat om te verrooien, is twijfelachtig. De coalitie die zit je met handen en voeten aan vast. En ja, die had gewoon echt de blik alleen nog maar op de bezuinigingen. En ik vind dat je hier wat rustiger aan door moet. Want één keer dus landschap kapot maken. En het is net alleen nog het landschap en de natuur, maar het is ook dus plattelandsprojecten. Dat soort budgetten zit ik op nul. Nou, dat vind ik echt een verheerming die ik onverantwoord vind.